Na jarenlang gefocust hebben op personal training, hebben nu toch ook de groepstrainingen mijn volledige aandacht weer te pakken. En ik wil jullie wat vertellen over vroeger. Een jaar of 15 geleden ging ik altijd met mijn vriendengroep op wintersport. En geld was er natuurlijk niet, maar we wilden wel allemaal wat graag en we wilden allemaal vooral graag in één huis. Dus vonden we altijd wat goedkopere oorden die wat verder weg waren van de piste, maar wel met een lekker groot huis. Maar ja, dat leidde ertoe dat je natuurlijk met de auto moest. En dan ging je met z'n allen die kant op tegelijk heen en tegelijk terug. Nou, hadden we op een gegeven moment een soort systeem, wat eigenlijk een beetje natuurlijk was ontstaan. En dat ging een beetje als een soort van golfbeweging. De eerste, de fanatiekeling, die had een pan en een pollepel. En die ging gewoon net zo lang rammen langs alle deuren, totdat iedereen de deuren open had gedaan en gezegd, ja, wakker percent, ja. En vanaf dat moment ontstond er eigenlijk een soort symbiose van twee gingen er douchen, twee gingen er het brood vastmaken, twee gingen er de tafel dekken, dan gingen de volgende twee douchen, dan gingen de volgende eieren bakken, dan kwam iedereen aan tafel gerend met half muts, alles erop. Eten, gingen er twee opruimen, dan konden er twee nog even gauw douchen, dan gingen er twee alles kiezen om naar de auto tillen. En zo ontstond er een hele cirkel waarbij uiteindelijk iedereen nog tandenpoetsend zo in de auto zat. Ook de mensen die eigenlijk dachten, oh, ik wil vandaag niet, ik blijf lekker in mijn bed, ik heb er geen zin in. Die heb je ook altijd, die dag. En er is altijd wel iemand die dat wil. Maar dat gebeurde gewoon niet, want je ging gewoon helemaal mee in die flow. En ik zat daar vanmorgen eens over na te denken. En toen dacht ik, ja, wat grappig dat dat eigenlijk in de small group precies hetzelfde is. Je hebt ook daar, ontstaat er een soort flow waar je bijna niet aan kan deelnemen. Dus er is altijd iemand die als eerste zegt, nou jongens, we gaan wat doen. Of we gaan vast op de roeier zitten of op de fiets. En dan heb je er altijd twee die toch elke keer net een kilootje erbij doen, waardoor de mensen erachteraan dat toch ook steeds gaan doen. Of ook weer iemand die hoort wedstrijd, wedstrijd. En die denkt wedstrijd. En dan denkt de rest, nee, ik doe er niet aan mee. Maar als je eenmaal gaat, dan wil je toch ook wel gewoon. En dan word je toch weer opgezweept. En zo draait ook daar eigenlijk een soort hele, ja, er wordt gewoon een vlecht gedraaid van een systeem waar je gewoon bijna niet aan onderuit komt. En eigenlijk is dat natuurlijk hartstikke goed, want je wil gewoon goed meegaan op die golf in plaats van elke keer zelf die aanzet hebben. En je hebt daar dus gewoon veel meer verschillende energieën waar je op kan meeliften en waar je gewoon heel veel baat bij hebt. En dan is de stap van gaan is moeilijk, maar daarna rol je gewoon een soort van per ongeluk in een soort sneeuwbaleffect met uiteindelijk het juiste resultaat. In plaats van dat je iedere keer die één op één met je trainer hebt, dat jouw trainer jou elke keer een dynamiek moet toegooien die jij weer teruggeeft. En dan is het wat moeizamer. Heeft één van de twee een off day, dan loopt het al niet. Ben je met een groepje van acht, heeft één een off day of twee, dan worden die heel snel meegenomen in de groep. Dus juist als jij het heel moeilijk vindt om vol te houden, toch die herhalingen te maken, in dat ritme komen... Ja, word dan onderdeel van een groep, want dan kun je daar gewoon op meeliften. Want de rest neemt jou wel mee. En ergens in het proces ben jij weer degene die vooraan staat. En ben jij weer degene die de andere mensen meetrekt. En zo blijf je in een soort rijdend wiel. Wat ik eigenlijk gewoon iedereen gun, los van de gezelligheid en al het koffie drinken. En alle leuke dingen die erbij zitten, heb je er gewoon heel veel aan. Eigenlijk in dat opzicht veel meer dan personal training. En dat vind ik eigenlijk wel een heel mooi inzicht. Wat wij zelf hebben gekregen. Personal training is het allerbeste als je schouderklachten hebt, nekklachten, rugklachten, om dat te verhelpen. Maar heb je nou geen specifieke klachten en wil je gewoon beter, fitter en gezonder worden? Of iets vinden wat je eindelijk leuk vindt en wat je volhoudt? Dan is groepstraining eigenlijk gewoon fantastisch. Eindspreekbeurt.